masa musim kehidupan kami melihat betapa sempurnanya kasih Tuhan. Baik di atas gunung, lembah sekalipun kami saksikan sungguh sempurna penyertaannya. Kami berkumpul di gerejamu sebagai jemaat yang terus bertumbuh, dan kami rindu sungguh kuasa-Mu jadikan kami satu. Bawalah kami semakin mengerti sungguh indah hidup di dalam Tuhan. Ku diberkati untuk memberkati hidup sebagai duta surgawi. PCM Ebenezer maju. Voordat wij beginnen met deze dienst, Mari kita undang Tuhan untuk hadir. laten wij de Heer uitnodigen om aanwezig te Bukan zijn. hanya hadir di dalam gedung ini, Niet alleen om aanwezig te zijn di dalam gedung ini, op deze plaats, in dit gebouw, tapi terlebih hadir di dalam hati dan pikiran kita. maar mag Hij aanwezig zijn, wonen in ons hart. Kita buka ibadah ini dengan doa. Laten wij deze dienst openen met gebed. Haleluya. Halleluja. Heere God, wij brengen u dank, wij brengen u lofprijs, wij brengen u aanbidding, want u bent waardig. Heere, alle lofprijs en eer en aanbidding te ontvangen. Zoals wij hier mogen zijn, dat is niet omdat wij zo geweldig zijn, maar dat is allemaal door uw genade. En wij vragen op dit moment, Heere, wilt u een ieder van ons bedienen. Van het begin tot het einde, Heere. Wij hebben de Heilige Geest nodig, dat u ons leidt, ons zegent, Heer. Tot ons spreekt, Heer. Opdat wij in ons leven verkwikt mogen zijn, verzadigd mogen zijn met de dingen van boven. Heere God, wilt u deze dienst leiden. Wij vragen uw zegen over ons allen. Diegenen die hier in dit kerkgebouw zijn, maar ook die de livestreaming volgen thuis. Wilt u en niemand van ons hier voorbij gaan. Spreek tot ons, Heer, in het bijzonder deze middag. Wij brengen deze dienst van het begin tot het einde in de naam van uw geliefde Zoon, Jezus Christus. Halleluja. Amen. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Saudara, saya undang berdiri. Kita mau menyembah Allah yang layak terima penyembahan kita. Ik vraag u allen om op te staan, want wij willen onze Heer, die waardig is om aanbeden Sebab te hanya Dia worden. Yesus, Tuhan kita. Hij is onze enige Heer. Hanya Dat is Dia, Heer Jezus. hanya Dia Yesus penyelamat kita. Hij is onze Heer en Hij is onze enige redder. Tidak ada Allah seperti Dia. Er is niemand Halleluja. zoals Hij. Haleluya. Mijn Jezus, mijn redder, Heer, er is niemand als u. Laat elk moment al wat ik denk vol zijn van uw liefde, Heer. Mijn schuilplaats, mijn trooster, veilige toren van kracht, adem en stem, al wat ik ben, brengen u voortdurend in. Juich voor de
heerschappij. Bergen aanbieden en zee juicht mee bij het horen van uw naam. U wil ik prijzen voor dat wat u schiet. Mijn leven lang loven, want u heb ik lief. Niets is zo goed als een leven heel dicht bij u. Halleluja. Mijn Jezus, mijn redder. Mijn Jezus, mijn redder. Heer, er is niemand als u. Laat elk moment al wat ik denk vol zijn van uw liefde. Heer, mijn schuilplaats, mijn trooster, veilige toren van kracht, adem en stem. Al wat ik ben, brengen u voor u.
nyanyian kami Tuhan. Terima nyanyian kami Bapa. Bergen aanbieden de zee juicht mee bij het horen van uw naam. Ik prijzen voor dat wat u schiet. Mijn leven lang loven, want u heb ik lief. Niets is zo goed als een leven heel dicht bij u. Ja, voor de Heer in de aarde is blij. Zing voor de koning en zijn heerschappij. Bergen aanbieden en zee jaagt mee bij het horen van uw naam. U wil ik prijzen voor dat wat u schiet. Mijn leven lang loven, want u heb ik lief. Niets is zo goed als een leven heel dicht bij u. Niets is zo goed. Niets is zo goed als een leven heel. Niets is zo goed. Niets is zo goed als een leven heel. Niets is zo goed, zo goed als een leven heel dicht bij u. Halleluja. Segala pujian, hormat, kemuliaan hanya untuk Tuhan Yesus Alle lof, saja. heerlijkheid zijn alleen voor u, Jezus. Kami naikkan pujian dan syukur kepada We Tuhan geven u dank en lofprijs buat kesempatan yang Tuhan berikan di dalam hidup voor de ini. gelegenheid die u nog steeds geeft in ons leven. Untuk kami boleh bersama-sama belajar daripada kebenaran En dat we firman. samen willen leren uit de waarheid van uw Mari woord. Tuhan berbicaralah kepada kami semua Kom Heer, wilt u tot ons allen spreken, supaya kami dapat hidup menurut kebenaran-Mu. zodat wij kunnen leven naar uw waarheid. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van onze Heer Jezus kami Christus siap untuk mendengarkan zijn wij firman. bereid om naar uw woord te horen. Amin. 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 Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, lieve broeders en Malam hari zusters. ini kita akan kembali lagi belajar daripada kebenaran firman Tuhan. Deze avond willen we weer iets leren uit de waarheid van Gods woord. Kita akan lanjutkan pelajaran Alkitab kita dari We willen- Efesus pasal yang kelima. Verder gaan met de Bijbelstudie van Efeze hoofdstuk 5. Dan sekarang kita masuk di ayat yang ke-22 sampai ayat yang ke-25. En nu zijn wij terechtgekomen bij hoofdstuk 5, vers 22 tot en met 25. Dan judul firman Allah pada malam hari ini adalah En de titel van Gods woord is Kasih Kristus dasar rumah tangga. De liefde van Christus is de basis voor het gezin. Mari kita akan membaca bersama-sama. Kom, di ayat laten we yang samen ke-22. lezen in vers 22. Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan. Vrouwen, wees aan uw man onderdanig als aan de Heer. Karena suami adalah kepala istri, sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Want de man is het hoofd van zijn vrouw, evenals Christus het hoofd is van zijn gemeente. Dialah yang menyelamatkan tubuh. Hij is het die zijn lichaam in stand houdt of Karena redt. itu, sebagaimana jemaat tunduk kepada Kristus, Welnu, gelijk de gemeente onderdanig is aan Christus, demikian jugalah istri kepada suami dalam segala sesuatu. zo ook de vrouw aan haar man in alles. Hai suami, Mannen,
Kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat Heb die vrouw lief, evenals Christus zijn gemeente heeft lief gehad. dan telah menyerahkan dirinya baginya. En zich voor haar overgegeven heeft. Saudaraku, Broeders en zusters, kekuatan dan keutuhan suatu rumah tangga de kracht er ook over de heelheid van een gezin tidaklah terjadi secara otomatis. gebeurt niet automatisch vanzelfsprekend. Itu harus diusahakan dan diperjuangkan dengan kesungguhan hati. Daar moeten we ook moeite voor willen doen en met heel ons hart daaraan geven. Ya, dalam kehidupan suami istri. In het leven van de man en vrouw. Dan harus meletakkan pernikahan di atas dasar kasih Kristus. En zo ook het huwelijksleven moet gebaseerd zijn op de liefde van Christus. Kristus haruslah menjadi dasar utama hidup suami istri. Christus alleen is de basis voor het gezinsleven van man en vrouw. Sehingga kekuatan dan keutuhan rumah tangga dapat terpelihara dengan baik. Zodat de kracht en het gezin, het huwelijksleven goed blijft. Ya, harus didasarkan atas kasih Kristus. En dat moet gebaseerd zijn op de liefde van Christus. Kasih Kristuslah yang memberikan kemampuan kepada setiap pasangan suami Het istri. is de liefde van Christus die de man en de vrouw, het paar, de kracht geeft en het vermogen. Sehingga mereka saling merendahkan diri terhadap satu dengan yang lain. En zodat zij aan elkaar ook onderdanig willen zijn. Dan mereka dapat menerima kekurangan dan kelemahan pasangannya masing-masing. En dat ze ook bereid moeten zijn de minpunten of de pluspunten van de ander accepteren. Sebagaimana Tuhan Yesus telah menerima kita manusia yang berdosa ini. Zoals de Heer Jezus ons ook heeft aangenomen als zijn kinderen, wij allen die zondaren zijn. Kita yang penuh kelemahan dan kekurangan ini Wij, de mens vol van zwakheden of tekortkomingen, diterima oleh Tuhan. zijn door de Heer ontvangen. Karena Tuhan Yesus sudah mati di atas kayu salib. Omdat de Heer Jezus al aan het kruis was gestorven. Untuk menebus segala dosa-dosa kita. Om voor al onze zonden te betalen. Nah saudaraku, pada Bible Study malam hari ini En nu verder met de Bijbelstudie deze avond. kita akan melihat dan kita mau belajar daripada firman Tuhan. Willen wij verder gaan bekijken of onderzoeken, leren uit het woord van God. Ada 3 hal Er zijn 3 dingen yang dapat membuat rumah tangga die maken of die veroorzaken dat het gezin of de atau huwelijksleven, pasangan suami istri met andere woorden het paar of echtpaar man en vrouw, tetap kuat dan utuh terpelihara. en dat wij sterk zullen blijven daarin, maar ook bewaard zullen worden, beschermd zullen worden. Sampai Tuhan datang atau sampai maut yang memisahkannya. Totdat de Heer komt, met andere woorden, ook dat Hij ons zal scheiden, de dood. Dan malam hari ini kita mau belajar 3 hal ini, En saudara. deze avond willen wij 3 dingen leren, Supaya pasangan suami istri itu utuh, kuat. zodat het paar als man en vrouw steeds heel blijven en sterk. Tetap terpelihara. En beschermd of Sekalipun mengalami goncangan apapun juga. al zullen we allemaal meemaken allerlei bewegingen. Tetapi mereka tetap utuh terpelihara. Maar we zullen heel blijven en zo ook verzorgd Nah, worden. hal yang pertama adalah ini yang sangat penting juga. En de eerste Ini sangat penting. zaak is heel belangrijk. Jangan merendahkan atau merasa lebih hebat dari pasangan kita. En dat we niet de gedachte moeten hebben dat wij meer zijn dan onze partner. Ya, suami jangan merendahkan istri En de man zal niet de vrouw moeten vernederen atau sebaliknya. of kleineren. Ya, En zo jangan ook merasa lebih hebat dari pasangannya. En zo ook de vrouw tegenover de man, dat wij niet moeten denken dat wij onze partner kunnen kleineren. Nah, mengapa saudaraku? Waarom niet, broeders en Nah, zusters? di dalam Amsal 29 En er staat in Spreuken, hoofdstuk 29, ayat yang ke-23 vers
23. Di sana dikatakan oleh firman Tuhan. Daar wordt gezegd in Gods woord. Amsal 29 ayat 23. In Spreuken 29 vers 23. Keangkuhan merendahkan orang. En hier staat het, de hoogmoed van de mens vernedert hem. Tetapi orang yang rendah hati menerima pujian. Maar de nederige van hart of de nederige van geest zal eer of prijs ontvangen. Dari sini kita dapat belajar apa yang dikatakan oleh firman Tuhan. Van hieruit mogen we iets leren wat Gods woord tot ons zegt. Dengan merendahkan atau merasa diri hebat dari pasangan kita, Of dat wij denken dat we geweldig zijn en zo daardoor onze partner kunnen kleineren. berarti kita telah merendahkan martabatnya atau nilai-nilai hidupnya. Dan zijn we ook bezig de waarde of standaard van het leven laag te houden. Ya, dengan kita merasa diri hebat dari pasangan kita En als wij denken dat wij geweldiger zijn dan onze partner. dan merendahkan pasangan kita, En zo ook onze partner kleineren of berarti kita nederen. telah merusak, merendahkan martabat dan nilai-nilai hidup pasangan kita sendiri, Dan zijn we saudara. ook bezig de waarde of standaard van onze partner kapot te maken. Dengan demikian kita bisa menyakitkan pasangan kita. En door dat te doen kunnen wij onze partner hartzeer aandoen. Sehingga kita menganggap dia tidak berarti, saudaraku. Zodat we uiteindelijk vinden dat onze partner geen waarde meer Nah, heeft. sebagai orang percaya, sebagai anak-anak Tuhan, En als gelovigen, als kinderen van de Heer, kita tidak boleh melakukan hal-hal yang demikian. zullen wij dat en behoren wij dat ook niet te doen tegen Karena elkaar. saya melihat begitu banyak pasangan suami istri hancur. En zo zie ik ook, het kan zo zijn dat een echtpaar van man en vrouw, dat zij kapot gaan. Dan anak-anak menjadi korban. En dat ook daardoor hun kinderen als offers worden. Karena pasangan suami istri memiliki sikap yang demikian. Omdat man en vrouw die houding aannemen. Jangan sampai hal ini terjadi, Laat saudara. dit niet gebeuren in ons leven. Sedangkan yang diajarkan oleh firman Allah Terwijl kepada Gods kita woord adalah ons leert supaya pasangan suami istri itu kuat dan utuh. zodat de partner en ook de man en vrouw als paar sterk blijven en heel blijven. Kita harus merendahkan diri dan merasa dan saling mengasihi, saling memuji pasangan kita dengan tulus. Dan zullen we allereerst onszelf moeten vernederen en dat we elkaar ook willen liefhebben met een oprechte liefde. Saling menghargai pasangan kita. En dan zullen we ook waarderen wie onze partner is. Dan kalau hal ini dilakukan dengan sungguh-sungguh, En als wij dat doen met heel ons hart, saya percaya ik geloof rumah tangga, dat het gezin hubungan suami istri en het huwelijksleven en de relatie tussen man en vrouw pasti akan terpelihara utuh dengan baik. Haleluya. zeker alles goed zal verlopen en ook dat alles bewaard zal blijven. Jadi hal yang pertama yang harus dijaga bagi pasangan De suami eerste istri, zaak wat een man en vrouw moeten verzorgen of moeten bewaren, jangan saling merendahkan. dat de ene de ander Jangan niet moet vernederen. saling merasa hebat satu dengan Dat yang de lain. een de Tidak ander boleh. niet moet kleineren of zichzelfde voelen. Itu bukan diajarkan oleh firman Dat is Tuhan. niet wat Gods woord ons Yang leert. diajarkan oleh firman Allah adalah kita saling mengasihi. Gods woord leert ons dat we elkaar moeten liefhebben. Kita harus saling menghargai. En dat we elkaar moeten leren waarderen. Saling memuji. Tidak salah kita memuji Maar pasangan ook kita, saudara. elkaar durven te prijzen. Het is niet verkeerd. Ya, tidak Als salah, mens. tidak salah. Het is niet verkeerd. Justru itu akan membuat hubungan suami istri itu semakin dekat, semakin En dat erat. zal maken dat de relatie tussen man en vrouw dichter of hechter worden. Haleluya. Halleluja. Hal yang kedua, saudaraku, Tweede zaak. ini juga penting. Ook belangrijk. Jangan saling menjelekkan pasangan kita. En dat we leren niet elkaar zwart te maken. Ini juga tidak boleh.
Ya. Dat zal ook niet moeten gebeuren. Jangan menjelekkan pasangan kita. Laten wij de partner niet zwart maken. Nah, mari kita baca di dalam 2 Timotius 3 ayat Laten yang wij ketiga. lezen in 2 Timotheus 3 ayat yang ketiga. 3 vers 3. Dikatakan di sana oleh firman Tuhan, Daar zegt in Gods woord, 2 Timotius 3 ayat 3. 2 Timotheus 3 vers 3. Tidak tahu mengasihi, Liefdeloos, tidak mau berdamai, trouweloos, suka menjelekkan orang, iemand lasteren ya, tidak dapat mengekang diri, en niet zichzelf kunnen beheersen, garang, onhandelbaar, tidak suka yang baik. afkeren van het goede. Nah, saudaraku, Broeders en zusters, perkataan ini ditulis oleh Rasul Paulus deze woorden zijn geschreven door apostel Paulus, kepada Timotius gericht aan Timotheus, untuk menjelaskan bagaimana nantinya akan terdatang sifat-sifat manusia di akhir zaman pada umumnya. en zo wordt eigenlijk beschreven hoe het karakter van de mensen zullen zijn, karakters in de eindtijd. Ya, di akhir zaman ini In deze eindtijd. karakter manusia, sifat manusia berubah, saudara. Het karakter of het gedrag van de mens verandert. Nah, Broeders en itu zusters. juga dapat mempengaruhi kehidupan pasangan suami En istri. al die dingen kunnen ook beïnvloeden het leven van onze partner of man of vrouw. Itulah sebabnya firman Tuhan berkata, Daarom zegt Gods woord, sebagai suami istri, kalau mau Als rumah man tangga vrouw. tetap utuh, als wij in ons gezinsleven of huwelijksleven terpelihara dengan baik, heel willen blijven en zo ook bewaard willen worden. jangan kita menjelekkan pasangan kita. Laten we onze partner niet lasteren. Tentu di dalam membangun sebuah rumah tangga En zeker in het opbouwen van een gezinsleven. atau hubungan suami istri, En het bouwen van de relatie tussen man en vrouw. memang tidak ada yang tidak pernah berbuat salah. En er is niemand die nooit heeft iets verkeerd gedaan. Baik suami maupun istri, En zowel man als vrouw. masing-masing kita memiliki kekurangan dan kelebihan. En iedere mens heeft zijn eigen pluspunten of minpunten. Ya, tetapi sebagai hamba Tuhan, Maar als dienaar van de Heer saya mau mengatakan pada malam hari ini, wil ik dit tot u zeggen deze jika avond. pasangan saudara melakukan tindakan yang mungkin tidak sejalan dengan pikiran saudara, Als uw partner niet doet wat uw gedachten zijn of volgen. jangan terlalu cepat menghakimi. Laten we leren om niet elkaar snel te veroordelen. Apalagi menjelekannya, saudaraku. En wat Tidak te boleh. meer de ander lasteren, dat zal niet moeten zijn. Karena itu akan sangat menyakitkan hati pasangan Want kita. dat zal het hart van onze partner hartzeer aandoen. Saudaraku, Broeders en zusters, dengar baik-baik. luister goed. Kita sebagai orang-orang yang sudah diampuni. Wij allen zijn mensen die al vergeven zijn. Dosa-dosa kita, kesalahan kita sudah ditebus Onze zonden en onze fouten, die zijn al betaald. oleh kematian dan kebangkitan Tuhan kita Yesus Door de Kristus. dood en de opstanding van onze Heer Jezus Christus. Justru sebaliknya kita harus menjaga Juist moeten we nu voor leren te waken. keutuhan rumah tangga kita. Te bewaken, te beschermen en dat ons gezin heel mag blijven. Kita harus kita harus memiliki penguasaan diri. En dan zal, zoals hier ook staat, zal beheersing moeten zijn. Kita harus saling mengasihi. En dan zullen we elkaar ook moeten leren liefhebben. Ingat, hidup kita sudah dibungkus dengan kasih Kristus. Denk eraan, ons leven is al vervuld en ook omhuld met de liefde van Christus. Nah, kalau kasih Kristus sudah menguasai hidup kita, En als de liefde van Christus ons leven heerst tertanam di dalam hati kita, en geplant is in onze harten, maka kita berdamai dengan diri kita. dan zullen we allereerst vrede kunnen sluiten met onszelf. Dan kalau kita berdamai dengan diri kita, kita bisa berdamai dengan orang lain. En als we vrede kunnen sluiten met onszelf, dan leren we ook vrede kunnen sluiten met de ander. Berdamai dengan pasangan kita. Ook met ons levenspartner. Terlebih kita berdamai dengan
Tuhan yang sudah mengampuni dan menebus En dosa wat meer kita. dat wij ook vrede kunnen sluiten met onze Heer die al onze zonden en onze fouten heeft verzoend. Saya percaya Ik saudara, geloof, broers en zusters, kalau kasih Kristus itu menguasai kehidupan, als de liefde van Christus ons overheerst, maka kita dapat menjaga dan zullen wij ook bewaken of bewaren. pasangan kita, rumah tangga kita tetap terpelihara utuh. En dat onze partner niet, het gaat niet alleen maar om partner, maar dat het gezinsleven bewaard zal blijven. Nah, di dalam Mazmur 112 En dan lezen wij in Psalm 112, ayat yang ke-1 sampai ayat yang ketiga, vers 1 tot en met 1 tot en 3. met 3. Di sana dikatakan Mazmur Daar wordt gezegd, 112 Psalm ayat 1 112, sampai ayat yang ketiga. Vers 1 tot en met vers Di 3. sana dikatakan demikian. Daar wordt gezegd in Gods woord. Haleluya. Halleluja. Berbahagialah orang yang takut akan Tuhan, Bezalig de man die de Heer vreest. yang sangat suka kepada segala Die van perintahnya. harte lust Ja. heeft in zijn geboden. Anak cucunya akan perkasa di bumi. Zijn nageslacht of zijn nakroost zal machtig zijn op aarde. Angkatan orang benar akan diberkati. Het Haleluya. geslacht van de oprechten of rechtvaardigen zal gezegend worden. Halleluja. Harta dan kekayaan ada dalam rumahnya. Overvloed en rijkdom zijn in zijn huis. Kebajikan tetap untuk selama-lamanya. Zijn goedheid Ja. houdt voor altijd stand. Jangan suka menjelekkan pasangan kita. En hier lezen wij, laten wij niet onze partner lasteren, Melainkan kita harus saling menguatkan. maar dat we elkaar mogen versterken, Saling mengasihi. elkaar liefhebben, Saling mendoakan. voor elkaar bidden. Sehingga apa? Alkitab berkata, sehingga berkat Tuhan dicurahkan atas keluarga kita, Zodat we ook anak-anak kita, serta cucu-cucu kita de nanti. zegeningen van God uitgestort worden in het leven van onze kinderen, kleinkinderen en de geslachten hierna. Jadi saudaraku, Dus broers en zusters, ini semua mempengaruhi kehidupan keluarga kita sampai ke anak dan cucu kita. en als we dit goed lezen, dat zal ook impact hebben, invloed op het leven van onze kinderen of kleinkinderen enzovoort. Karena di sana dikatakan anak cucunya akan perkasa di bumi. Want hier wordt ook duidelijk gezegd, zijn nakroost of zijn nageslacht zal machtig zijn op aarde. Angkatan orang benar diberkati, luar biasa saudara. En zo ook degenen die rechtvaardigen zijn, zullen gezegend worden, houdt voor altijd stand. Harta dan kekayaan, lihat. En dan staat hier verder, overvloed Ini yang dicari oleh manusia. en rijkdom, dat is wat de mens zoekt. Tapi manusia berusaha mencoba melakukannya dengan kekuatan Maar de sendiri. mens probeert altijd weer in zijn eigen kracht alles te vervullen of te zoeken. Ditambah lagi dengan campur tangan iblis yang pada dasarnya ingin merusak kehidupan manusia. En zo nog meer met de bemoeienis van de Satan die ervan houdt om steeds het gezinsleven of huwelijksleven van de mens kapot te Tapi maken. berbeda dengan apa yang diajarkan firman Tuhan kepada Maar kita. anders wat Gods woord ons daarover leert. Dengan kita saling mendoakan, saling mengasihi, saling En menguatkan. dat we voor elkaar moeten leren bidden, Halleluja. elkaar liefhebben, elkaar versterken. Halleluja. Anak dan cucu kita melihat bagaimana apa yang dilakukan oleh orang tua mereka. Dan zal de nageslacht, kinderen of kleinkinderen enzovoort wel zien wat de ouders doen. Karena saya percaya kalau orang tua takut akan Tuhan, Als de ouders God vrezen, suami istri takut akan Tuhan, man en vrouw samen God vrezen, maka anak-anak diberkati. zo Haleluya. zullen ook de kinderen nageslacht gezegend worden. Cucu-cucunya Halleluja. diberkati oleh De Tuhan. kleinkinderen gezegend worden. Itulah sebabnya saudaraku, jangan saling menjelekkan pasangan En kita. daar moeten we leren elkaar niet te lasteren. Yang ketiga, Het derde yang punt, terakhir, laatste, ini juga penting. ook belangrijk. Bagaimana supaya rumah tangga itu utuh? De vraag is, hoe kan het gezinsleven of huwelijksleven heel blijven? Kuat, Sterk blijven. terpelihara. Bewaard worden. Jangan dendam dan berlaku kasar terhadap pasangan kita. En dat we niet wraak willen nemen. En zo ook grof
tegenover de partner zijn. Ayo, Kolose 3. Kom. Dat kunnen we lezen in Colossensen Kolose hoofdstuk 3 3, ayat 13. vers 13. Kolose 3 ayat 13. Colossensen 3, vers 13. Lalu kita lompat ke ayat yang ke-18 sampai ayat yang ke-19. En dan zullen we verder gaan met vers 18 en 19. Di sana dikatakan oleh firman Tuhan. Daar wordt Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain. Colossensen 3, vers 13. 13 allereerst. Verdraagt elk ander. Dan ampunilah seorang akan yang lain Wees geduldig met elk ander en vergeeft elk ander. apabila yang seorang menaruh dendam terhadap yang lain. Ya. Als de een tegen de ander een grief heeft. Sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu, Gelijk ook de Heer u heeft vergeven. kamu perbuat jugalah demikian. Doet u ook dat evenzo. Baru kita lompat ya ke 18. En dan zullen we verder gaan met vers 18. Hai istri-istri, Vrouwen, tunduklah kepada suamimu wees uw man onderdanig. sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Gelijk het betaamt of zo behoort in de Heer. Hai suami-suami, Mannen, kasihilah istrimu hebt uw vrouw lief. dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. En wees niet ruw of grof tegen haar. Saudaraku, sangat-sangat, saudaraku, dilawan, ditentang oleh firman Allah perasaan dendam. En zo wordt hier ook eigenlijk beschreven dat wij niet van wrok moeten hebben, een gevoel van Tidak wrok boleh. bewaren. Laat dat Pasangan niet zijn. suami istri, De man en vrouw. jangan bewaren. menyimpan rasa dendam. Laten wij niet bewaren wrok tegenover elkaar. Justru sebaliknya firman mengajar kita Maar juist omgekeerd wat Gods woord ons leert. untuk kita harus belajar bersabar, dikatakan. En als dat allereerst dat we leren geduld te hebben. Bersabar. En leren geduld te hebben. Kalau tidak ada kesabaran, wah ini Als wij, tidak akan kuat, saudara. als wij niet leren geduld te hebben, dan zullen we nooit samen sterk blijven. Tidak akan pernah kuat, tidak akan ada kekuatan. Dan zullen we ook samen nooit sterk zijn of blijven en zal ook geen kracht daarin of sterkte daarin zijn. Dan apabila ada kesalahan, En wanneer er een fout wordt gemaakt, Alkitab mengajar harus saling mengampuni sama seperti Tuhan telah mengampuni de kita. Bijbel leert ons dat we elk ander bereid moeten zijn te vergeven zoals de Heer ons allen Ingat, saudara. ook heeft vergeven. Pasangan suami istri bukan untuk 1 tahun, bukan untuk 2 tahun, bukan untuk 5 tahun, bukan untuk 20 tahun, Dat bukan. een man, een paar met zijn vrouw is niet voor 1 of 2 jaren, of 5 jaar of 20 jaar zelfs, niet alleen daarvoor. Pasangan suami istri yang Alkitab ajarkan adalah De Bijbel sampai maut yang memisahkan. Een paar, of tussen man en vrouw, totdat de dood ons van elkaar scheidt. Tidak mungkin kalau tidak memiliki kesabaran dari Tuhan. En onmogelijk kunnen wij geduld hebben. Dan untuk saling mengampuni. Geduld wat van de Heer komt en dat we elkaar willen leren vergeven. Pasangan itu akan bertahan, tidak mungkin. Onmogelijk als die dingen er niet zijn. Ya, itulah sebabnya Alkitab berkata, Daarom, de Bijbel leert ons. sabar dan saling mengampuni. Allereerst gaat het om geduld te hebben met elkaar, maar ook elkaar leren te vergeven. Jangan ada perasaan dendam atau kepahitan hati. Laat er Saudara. geen gevoelens van wrok zijn, maar ook niet gevoelens van bitterheid. Kalau ada perselisihan, En zelfs wanneer ook twist is of ruzie is, itu biasa terjadi. dat is normaal. Berbeda pandangan. Het kan vaak gebeuren omdat we ook verschillende zienswijzen kunnen hebben. Itu bisa terjadi. Dat kan zeker ook gebeuren. Tetapi jangan dijadikan alasan Maar laat dat niet als de reden zijn. sampai membuat hubungan itu hancur. En Menjadi hancur. dat Tidak niet de boleh. reden toelaten dat de relatie tussen man en vrouw door die dingen
kapot gaat. Itulah sebabnya kita harus berusaha, mengusahakan. En daarom, vanuit in ieders kant, moeten wij ervoor moeite doen of nemen. Di awal tadi saya katakan bahwa kehidupan rumah tangga itu harus diperjuangkan, harus diusahakan. En begin, zojuist, daarnet heb ik ook gesproken, als we gaan voor een huwelijksleven of gezinsleven samen, dan moet je daarvoor energie stoppen. Tidak terjadi secara otomatis rumah tangga itu baik, Als saudara. we spreken of gezinsleven of huwelijksleven, dat gaat nooit zomaar automatisch vanzelfsprekend goed komen. Dat zal nooit gebeuren. Di dalam berkomunikasi antara En suami zelfs ook in istri, de manier van communiceren tussen man en vrouw. haruslah kita belajar untuk bertingkah laku baik atau berkata-kata baik. En zo proberen wij, of zullen wij ook moeten leren, goede woorden te zeggen tegenover elkaar of uit te spreken. Dengan menaruh rasa hormat kita kepada pasangan kita. En dat we ook uit een gevoel van elkaar respecteren of eren. Hindari tindakan kasar, saudaraku. Er wordt hier ook verteld dat wij niet grof of ruw tegen elkaar moeten zijn. Dan saya berdoa, Laten we dat vermijden. biarlah setiap anak-anak Tuhan, jemaat En Tuhan, ik bid dat een kind van God, elk kind van God, suami-suami dan istri-istri, van de gemeente, maar ook tussen man en vrouw. hindari tindakan-tindakan yang kasar. En laten wij ook vermijden dat we grof of ruw tegen elkaar moeten zijn of optreden. Apalagi main tangan atau main kaki itu En sangat-sangat wat er tidak meer- boleh terjadi. Lichamelijk geweld, daar moet je er zeker niet meewerken of doen. Hindari itu, saudara. Dat moeten wij vermijden. Sebaliknya bangunlah tindakan yang penuh dengan kasih. Maar of daarvoor in de plaats laten we bouwen of leren daden om te zetten die vol van liefde spreken. Perkataan yang membangun, Bijvoorbeeld woorden die elkaar opbouwen. penuh pengertian, saling mengerti satu dengan En yang dat wij lain. elkaar ook moeten leren te begrijpen, verstaan. Sehingga rumah tangga itu diberkati oleh Zodat Tuhan. ons gezins- of huwelijksleven door de Heer gezegend mag worden. Saya percaya Ik geloof, dengan melakukan hal-hal yang en demikian, door die dingen te doen, ya kita tidak berlaku kasar kepada en pasangan. het van toepassing te brengen, ja, en dat wij niet nogmaals grof of ruw zijn Kita tegenover tidak elkaar. menaruh dendam kepada pasangan En dat we kita. ook niet gevoelens van wrok of wraak willen bewaren. Kita tidak menjelekkan pasangan En dat kita. we ook niet onze partner lasten Ja. of zwart maken. Kita tidak merendahkan pasangan kita. Zo willen wij ook niet onze partner kleinieren. Saya percaya, Zo saudara, geloof ik, broeders en dengan zusters. melakukan hal-hal yang demikian, Door die dingen te willen doen, maka rumah tangga kita pasti diberkati oleh dan zal ons gezin zeker gezegend Kita worden. melihat suami kita diberkati oleh Dan Tuhan. zien wij onze mannen gezegend. Kita melihat istri kita diberkati oleh Dan zien wij Tuhan. onze vrouwen gezegend door de Kita Heer. melihat anak-anak kita diberkati oleh Maar ook Tuhan. onze kinderen gezegend door de Heer. Ingat, saudaraku, Denk eraan, broeders berkat en itu zusters. turun dari atas. Daardoor, door dit te doen, zal de zegeningen minyak. van boven stromen. Yang jatuh di atas kepalanya Harun. Zoals olie die stroomt van het hoofd van Aaron. Dan ke janggut dan jubahnya turun. Naar zijn baard verder stroomt en naar zijn kleed. Demikianlah berkat Tuhan Zo zullen ook Godzegeningen akan zijn. dicurahkan ke sana. En dat de Heer daar wil uitstorten. Saya berdoa, En ik bid hiervoor. biarlah kita menjadi rumah tangga atau pasangan suami istri Laten wij een gezin zijn of een huwelijksleven hebben, man en vrouw. yang dipenuhi dengan kasih Kristus. Dat vervuld is, vol is met de liefde van Christus. Karena kasih Kristus adalah dasar. Want de liefde van Christus is de Dasar basis, yang fundament. Een sterk fundament. Untuk setiap keluarga-keluarga, Zodat elke gezin, familie rumah tangga, dan pasangan suami istri. en een relatie tussen man en vrouw. Tuhan Yesus memberkati. Laat de Heer ons allen zegenen. Mari kita berdoa.
Kom, laten we samen bidden. Bapak terima kasih Vader, wij danken u. hamba-Mu yang sudah menyampaikan kebenaran Die dienaar firman-Mu. heeft doorgegeven de waarheid van uw woord. Bagaimana supaya rumah tangga, En zodat het gezin of het huwelijk, pasangan suami istri leven tussen man en tetap vrouw, utuh dan kuat terpelihara. dat ze bewaard zal blijven en ook beschermd zal worden. Firman-Mu mengajar malam hari ini. Heel woord, en uw woord zegt dit. Kami sebagai hamba-Mu Tuhan En wij als uw berdoa, dienaren, we willen bidden. Tuhan berkati setiap keluarga. Heer, zegen elk gezin. Tuhan berkati setiap rumah tangga. Heer, zegen elk gezin. Tuhan berkati pasangan suami En istri. zegen man en vrouw. Karena kalau keluarga kuat, gereja kuat. Want als het gezin sterk is, zo zal de kerk ook sterk daardoor worden. Jaga lindungi kami Tuhan. Bewaar en Di bescherm akhir ons zaman allen. ini In Tuhan, deze eindtijd, Heer. kasih kebanyakan orang akan menjadi De tawar. liefde van vele mensen zal verkielen. Tapi kami berdoa di dalam nama Maar we willen Yesus. bidden in de naam van Jezus. Kami minta kasih Kristus We vragen om de liefde van Christus. memenuhi setiap rumah tangga Ons tangga allen anak-anak wil Tuhan. vullen. Het gezinsleven van uw kinderen. Bapak terima kasih. Vader, wij danken u. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Saudaraku, sekarang waktunya. Broers en zusters, nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus Kristus. En die liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Roh Kudus En gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die saya. is met uw en mijn leven. Mulai malam hari Te ini, beginnen vanaf deze avond. besok, En morgen bahkan sampai Maranatha, tot Maranatha. Tuhan Yesus datang De kembali. Heere Jezus. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus. berdoa sambil Hebben wij mengucap syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati saudara semuanya. De Heere Jezus zegent u allen.